En daar rennen ze dan. Een ploeg jonge lui die programma's maakt zichzelf voor Omroep Friesland. Het project onder de naam Link draait al een paar jaar. Maar nu staan ze al het begin van een nieuw avontuur. De jonge lui gaan stewardtijd doen. In deze aflevering stellen we de ploeg Linkers om hem voor en zorgen we hoe het al hier ontstaan is. Link! Mijn groep vrienden die hebben het idee om, we willen wel filmpjes maken en dat hebben we hier onder de naam Link. En meestal in dat filmpjes die net echt altijd vol omhakken hier. Het gang vaak nergens hoe, het sloeg vaak nergens hoe. Het zijn altijd hele kwarte dingetjes. Informatiepeil wie ik net echt optimaal. 3 tellen nu. Hoi. Wie bepaalt de trend? Is dat Fries belangrijk? Ja, op zich wel, maar eigenlijk ik weer net. A real gentleman. Ik ben mezelf net meer. Maar dat was toch ook de bedoeling? Nou, ik weet dat hij een hele tijd in Rusland heeft gewoond. Je gaat straks leren voor een vak. Schrijf eens op, van wie krijg jij nou Rude? Sorry. Oh, dit is echt vet shit. Can you teach me some words in Damara? Oké. Giering. Wacht even. Nee. Zie. Heel veel geduld. Nou, dan hebben wij in ieder geval een hele wijze raad van jou gekregen. Gewoon door blijven gaan met alles, hè? En geduld, geduld. We maken met een groep van 6 jongeren filmpjes over Friesland. En eerst deden we het gewoon voor onszelf, gewoon voor de lol. Maar nu hebben we uitzendtijd gewonnen, dus nu hebben we echt een doel. Nou, nu is het eerst tijd voor de bekendmaking van de winnaar van de wedstrijd Wat houdt jongeren dwaande. We gaan een heel soort instuurings binnenkrijgen, maar er wie er één die er echt uitsprong. En die is Makke terug de ploeg van Link. Wat dat ik maar wijzen mag. Lokwezen Linkers, die hebben we uitstuurtijd bij Omroep Friesland woon. Ouderen hier hebben de oudere Linkploeg eens. Heeft de uitzendtijd bij Videovolk, Omroep Friesland. En nu wordt het dus een stuk serieuzer, maar de helft van de oude groep die mocht niet meedoen, wie te oud. En deze uitstuurtijd is beschikbaar maken voor jongeren onder mijn zoontje hier. Op eind van deze uitsturing kun je hem alvast een fragment. Heb ik je wat bonnen, Kim? Het is mooi van. Doe ik niks, hè? Hey, wij zijn nog zoontje, wij kunnen meedoen. Alleen dan moet je het wel alleen doen, dan zet ik een handen. Heel plezier. Haha, Jorrit. Je bent de enige. Gefeliciteerd, maat. Ja, Elske er nog. Ik vind het ook wel gezellig met z'n tweeën. Ja, together komt we aan het hoogst. Ja, wist nog? De klimwand. Ja, er waren wel heel veel leuke dingen die in. Ja, best wel volle mij maken. Ja. Ik denk sowieso dat die anderen eerst een beetje erin staan van en nu. Dus daarom denk ik dat Jorrit en ik sowieso het eerst een beetje moeten leiden in goede banen. Omdat wij al een beetje meer ervan begrijpen hoe je mensen regelt en zo om ergens aan mee te werken en dat soort dingen. Wat Link zal gaan brengen, ja, ik weet niet. Misschien wel een hele carrière in Hollywood. Ik denk de gezelligheid, dat me het meest onlukt. Gewoon leuke dingen filmen. Beetje de trends en buurt op school, een beetje leraar naar en zo. Ik zie mezelf vooral als cameraman bij Link. Dat is echt helemaal mijn ding natuurlijk. En montage ding. Link! Ja, dit werkt dus niet, hè Jorrit? Als ik er iemand bij vraag, dan vind jij die stom en andersom. Dus we moeten het gewoon onder ogen zien. Dat was gewoon eens zielig doen. Wat? Ja, als ik hier zin in had, moet gewoon sissen. List het filmpje maar aan mij hoor, zie ik de Nijmeesing, die komt helemaal goed. Dat dacht ik dus even niet, hè? Nou, dat onze verkering niet werkt, dat lijkt me wel duidelijk. Maar onze opdracht is filmpjes maken voor tv. En dat laat ik me niet afpakken vanwege ons stomme gekibbel. Ja, toch normaal. We praten met z'n fatsoenlijk. We wonen in Friesland, we werken voor Omroep Friesland. Dus doe een beetje normaal, praten gewoon Fries. Ik praat gewoon, Jorrit. Dit is mijn taal, dus wend er maar aan. Ik ben helemaal nergens om. En dan gaan we altijd onder domme gebabbeld van die. We gewoon een beetje normaal doen. Ja, ik zie je mijn eigen meisje, ik zie je mijn eigen vrienden op. En dan ga ik die niet meer nodig. Komt helemaal goed. Ik zoek er zelf ook wel nieuwe mensen, oké? En minstens 2. De mazzel. Hi baby, moet je wat drinken? Elske Dijkstra, 16 jaar, is bijna in Friesland, maar had een eerst zien in India wennen. Toen ze weer omkwam, mocht ze meidwaan met Link en kreeg een Fortendales verkering met Jorrit. Elske wennet bij haar heiteman Jaap en Els en is enigs ben. Haar heiteman praatte Friesk,
Maar Elske praat vooral Hollandsk. Zeker nooit de verkering met Jorrit weer eens uit is. Ik ben wel een gezellig meisje, denk ik. Eerst was ik best wel verlegen eigenlijk, toen ik net kwam. Ik begin me steeds prettiger te voelen. Nou, ik vind het altijd heel lastig om te bedenken wat ik later ga doen. Ik weet het nog niet. Toekomstplannen zijn nog niet helemaal helder. Mijn hobby's zijn filmen natuurlijk, hè. En ik vind het leuk om lol te maken. Ik ben niet zo van in mijn eentje in een hoekje een boekje lezen. Vanaf het begin dat ik Elske koer, hier wat mij elkaar. En omdat nooit niet is, omdat te vroeg in Holland, dat is helemaal niks met mij haast. Dat is eigenlijk wel heel moeilijk. Altijd als ik gewoon iets tegen hem zeg, dan begint hij gelijk een ruzie te zoeken. Dus met Jorrit heb ik het wel een beetje gehad eigenlijk. Dus ik denk gewoon dat het wat beter voor mij is om wat losser te komen. Mijn zakleef dit we toch net? Van de Zee, Santjenier, ben het bij zijn omke Mooike Pier en Brecht. Jorrit had zijn echte heid meer kend en zijn memmes hier verlien omkwam bij een auto-ongemak. Zijn zus Saskia en zijn nichters had Link opstarten, maar is no correct op kamers. Jorrit is een van de linkers van het eerste oeren. Draait al 3 mei, maar had Link neer serieus naam. Als ik iets meid wil ik het goed doen. Ik word ergens verdwaald voor een einddoel en net gewoon voor lol. Ik ben net zo'n type jongen of zo'n type jongen of zo'n type jongen. Ik ben het type dat valt net in een hokje te plaatsen. Ik ben mezelf en daar maar achter komen. Ik ben net te beschreeuwen tegen. Ik denk dat het gewoon onder Finemast. Ik ben een beetje irritant geworden. Altijd als je iets gewoon tegen hem zegt, gewoon iets wil bespreken over de relatie of zo, dan krijg je direct een aanval over je heen. Direct wordt hij kwaad en dat soort dingen. Ik beziek je wel gewoon aardig en normaal met haar te praten, maar zie je reageert gewoon hartstikke bennig. Volgens mij is het er wel een beetje moeilijk mee, want anders dan begin je niet direct helemaal boos te zijn. Tussen mij en Elske is het op sterren idee. We hadden een knipperlichtrelatie, maar die relatie staat al een tijdje op rood. Doe je met je vriendje? Hij is dus echt mijn vriendje niet meer, hè? Dat is hij wel geweest, meerdere malen zelfs. Maar dat is echt voorbij. Ja, baby, tuurlijk. Leuke camera trouwens. Niet echt iets om vakantiefilms mee op te nemen, of wel? Nee, inderdaad niet. Daar is hij veel te zwaar voor. Dus? Dus wat? Dus wat doe jij met die camera hier? Oh, ja, filmen voor Omroep Friesland. Ja, we hebben uitzendtijd gewonnen. Gewonnen? Ja, heel verhaal. En ze vertelt het hele verhaal op een gegeven moment van Link. En zomaar ineens vroeg ze mij erbij. Ik denk, nou, dat is wel het spontaanste wat ik hier heb meegemaakt heel in Friesland. Uw eerste nijenlinker is Henk Pauls, 16 jaar. Henk had in kwarte tijd een soort meemaken. Aroene hier is hij zijn beste vriend verlen en doet in zijn heid en mem ik nog uit de noord. Henk is hikke en tijn in Den Helder, maar zo'n te Skiering wennet hij met zijn heid in Friesland. Zijn broerke en zuske binnen bij zijn mem in Den Helder bleun. Henk wordt gauw plegen om zijn reden hier, maar dat boeit hem niet. Goede vrienden om je heen hebt, als je gezondheid goed is. Nou, en als je een beetje cent op zak hebt, dan kun je hartstikke gelukkig zijn. Ik weet niet of er een doel is in het leven of zo, maar laat het allemaal gelukkig zijn. Ik hou me graag bezig met het dorpsbelang bijvoorbeeld. Ik zou best verder willen in dat filmwereldje, maar ik zou ook best verder willen met de politiek. Ik heb geen zwakke punten. Misschien mijn rode haar, ik weet niet. Ik in een hak in het broodje wil ik de hele dag. Maar je stikt het er maar uit. Ik had een echt goede vriend. Die is echt super. Dat is Henk. Daar kijk ik echt alles. Ten sezen, daar doe ik alles mee. En dat is echt een samenleven jongen. Echt een schat van een jongen. Diana Veenstra is 15 jaar en een echte boerenfaam. Ze wennet met haar heid en mem en zuske op een pleets. Ze is gek met bisten en volgt dan ook de opleiding veehouderij. Later wil ze de pleets van haar orden oernemen. Diana is in het verliezen per vreun kwijtrekken en had het er nog wel eens moeilijk mee. Op moeilijke momenten loopt ze haar weer om in haar hokje op het hiem van de pleets. Ik ben hier niet te vertrouwen is. Ruzie zal net samen van mijn kant aankomen. Ik ben een bescheiden type. Ik vind mezelf net geweldig. Andere dingen ben belangrijker. Ik ben helemaal niet zelfverzekerd. Maar ja, dat liet ik nooit merken. Ik kan heel goed flirten, maar de verkering, dat wil ik net. Ik ging hem flirten, dus ja. Ik ben zeker geen famke. Ik ben heel jaloers. Hey Diana! Hey Henk, bist er weer? Ja! Hey. Oh, mooi.
Hé meisje, wat is er aan de hand? Mijn huid. Zo. Dus wat gebeurt dan? Ach, lip maar. Ik wil er net op praten. Hoe ben je vakantie? Ja, vet relaxed. Ja, echt super. De hele dag een beetje geluid, een beetje niks doen. Super. Ja, baby. Heel leuk meisje ontmoet. Vertel. Oh, nou wordt spannend. Nee, er is verder niks gebeurd of zo, maar er staat zo'n camera bij zich. Dus ik begin daarover. Ja, ze is met de plutten, denk ik. Nee, luister maar gewoon. Ik vraag naar die camera. En nou, zegt ze dat ze voor Omroep Friesland werkt. Dus ik zo van, nou, ben je daar niet wat te jong voor? Slijmbal. Ja, toen zei ze dus dat ze uitzendtijd had gewonnen voor Omroep Friesland. Oh, cool. Nou ja, en dat ze nog iemand nodig hadden. En voilà. Wat? Jawel. Nee. Ja. Oh, wat super voor jou. Ja, toch? Oh, wat goed. Gefeliciteerd. Dankjewel. Oh, wat super. Ja, en toen vroeg ze dus of ik nog iemand wist. Dus Nee. Ik? Nee. Ah! Ja! ja! Oh, wat super. Wat maakt het Henk zo bijzonder voor mij? Ik denk dat het verleden er heel bot aan doet. Omdat wij, we gaan nogal wat meemaken. En dat brengt ons dichter bij elkaar. Jan en ik hebben allebei rare dingen meegemaakt. Waardoor we wel tot elkaar aangetrokken zijn en een goede vriendschap hebben. Ik zou samen verliefd op worden kennen, maar daar hebben wij verkozen om dat net te doen. Want wij willen ons vriendschap wel weer net op spel zetten. En nou is het niet zo, absoluut niet, dat wij ooit ook maar een relatie zullen beginnen. Puur omdat dat de relatie zou kunnen verbreken, de vriendschap. En dat heb ik er in ieder geval niet voor over. En dit is Guillermo Verweda Roos, beter bekend als Giel. Hij is 15 jaar verlien binnen in Colombia, maar woont al zijn hele leven in Friesland. Nooit zijn adoptieorden besluiten haar een vrouwreis te maken, uit van hoe het Giel bij zijn omke Oene. Oene is echt de heid van Anne-Marit, een van de linkers van het eerste oren. Giel is heel technisch online en leert dan ook voor elektrotechniek. Ik ben Frieske opvoeden, dus ik veel meer Fries. Ik ben wel eens gediscrimineerd. Ik loop me de meeste tijd net echt volle van om. Ik ken zelf wel eens mijn spatten, ja. Iedereen kan zeggen wat het wil en ik ben net echt snel raken of zo. Ik ben wel perfectionistisch als. Ik wil dat meestal graag naar hun zin hebben. Als ik iets organiseer, wil ik het goed georganiseerd heb. Als er ruzies ontstaan, ging ik graag tussen staan om het op te lossen. Soms heb ik wel wat te vol op mijn schouders. Wat nemen we nog even van? Media. Hey! U spokermansje, jongen, een blut. Nee, papier. Mijn mem, mijn adoptiemem, die is een zus van Omke Oene. En Oene is dan weer de huid van Anne-Marit. Wat vind je heel belangrijk, een familie of vriend? Familie. En waarom? Omdat die van mezelf zijn. En toch dat Anne-Marit weer bevriend is met Jorrit en Elske vooral, ben ik bij de linkploeg gekomen. Wees maar huishouden jongens, lekker rustig denken, nou het Saskia erdoor het is. Nou, dat valt nog wel slecht als je weer heen en die kleert voor twee, dus en waar hebben we hier? Wie hebben we daar? Jij bent Guillermo. En jij logeert een tijdje bij je oom Oene. Nou, daar ben je mooi klaar mee. Wat praat je nu weer? Een hakkerhoekje hakje, joh. Hij praat Fries. Hoe is dat voor elkaar gekregen? Nou, die jongen die werkt dan zijn hele leven al in Friesland. Gele, ik ben Brecht en dit is Pier. Hier. Nou, en hier hier bij ook iets van huis. Spannend, Jan. Jorrit, stel nou die eens even voor. Gela? Ik ben Jorrit. Ik heet Giel. Gela, ze neemt uw Omke Oene, maar hield dit. Ja, mooi Frieske naam toch, Gele, hè? Maar in het echt heet ik Guillermo, maar dat bekt net zo lekker, nou. Hey, wat ik die vragen, joh. Hoe ligt het met het filmploegje van je? Kan je er nou wat meisjes verbroeken? Want hier is aardig technisch, misschien kan er wat mee. Nee, komt hartstikke goed. Dit is super, want muziek innovation. Dus mij dan was dan kies nog gelijk op mij. Dat is mooi. Doggen we, toch? Super. Nou, Omke Oene, letters. Letter. Spitten. Hoi. Nou, prachtig. Wat een leuk bandje, hè? Die ben ik even kwijt. We gaan een beetje over film in een supermarkt. En daar kwam Marijtje in. Als laatste is hier Marije de Koning. Ze is 15 jaar en woont het zo'n haar 8e jaar in Friesland.
Eerst wennen ze in het christelijke Genemuiden. Maar daar viel haar Frieske mem haar net zo thuis. Ze is enigst ben en wordt daar toch nog alles bedoen. Ze is gek bij honden en zit altijd achter de jongens aan. In haar vrije tijd werkt ze bij de supermarkten en had daar de grootste willen. Ik ben net op mijn bekje vallen. Ik kan net zo goed opzetten mijn leraren. Ik zit heel veel dingen, maar ik weet eigenlijk net echt wat het betekent. Ik weet wat dingen werk op van, werk op oude knap. Ik zit op squalen, zit ik vast volle. Ik weet dat ik fout ben, maar ik zou het in de leraar nooit zouden zitten. Mijn beste vriendin heb ik echt wel respect voor. Ik vind het belangrijkste in mijn leven. Lolmeidje. Maar wees, ik kan hem een euro bieden. Oh, ik krijg een blikje tomatenpuree van KB. Nice. Landing lights on. Ze weer mijn camera in de winkel. En toen vroeg ik hun wat ze filmen, als ik ergens van wien of zo. Astrid, reserveer alsjeblieft, Astrid. Doe je deze prei aanwegen? €96. Mag ik jullie aanspreken op jullie gedrag? Dat mij leuk. We krijgen klachten en niet iedere klant is van gediend dat hier gefilmd wordt. Heb je daar toestemming voor? Ja, dat was toch vredig, Giel? Ja, ik heb een mailtje aan de baas. Ja, onder de baas van de Superman. Deze klant stelt niet op prijs. Dus wegwezen of ik haal de baas erbij. Ach, Astrid, doe even gewoon, ze doet dan niks. Hé, wij zijn toch geen klant? Wij zijn toch geen plaatskippers? Precies. Ik bedoel, klant is koning. Oké, ik roep de baas wel even bij. Meneer Jongsma, kassa alsjeblieft. Meneer Jongsma, kassa alsjeblieft. Is zij altijd zo chagrijnig? Nou ja, schat, haar momenten. Kunnen we daar ik chagrijnig krijgen? Nou, kerst een muziekje. Wat film je hier eigenlijk? Ben je hem ergens van of zo? Riet maar. Ben je hem van Omroep Friesland of zo? Hé, ze had er wel doel hoor, zeker. Hoe steekt mij dan? Ja, we zien je nog hier. Echt? Ja. Vet! Maar, zonder betingst in een jaar zitten en no maar komen. Deal? Wat is dit hier voor gekleer? Willen jullie onmiddellijk de winkel verlaten? Praat maar Fries, hè? Ja, praat maar Fries. Uit mijn winkel en gauw een beetje. Deal? Deal. Meneer, je vindt het slim dat ik deze mooie dame even meeneem, of nee? Marije, wat doe je? Het is wel goed. Ik ben je wij. Doeg! En doei, Astrid. De Linkploeg voor het eerst bij Omroep Friesland. We gaan naar binnen, kom maar. Ja. De magische poort naar Omroep Friesland. Doe hem open! Elske, ja, ik zo'n kat van Famke. Ik denk dat ik daar heel goed mee op zitten kan. Elske is leuk. Ik ga ze nog net doen. Ik weet verder nog net hoe ze het of zo. Maar dat komt nog wel. Jorrit, ik film hier net makkelijk bij. Hoi, dit is het meisje van Sideschool. Marije hebben we dus ik nog. En ik weet net, ik vind hem een beetje een kinky, arrogant type. Ik heb iets van, nou, voorzichtig bij wijzen. Op dit moment is hij nice. Die wacht je even. Ik vind Jorrit een hele leuke, aardige, gezellige en vooral een jongen van fun. Jorrit, echt. Oh, die dooglang het. Jorrit kan wat grof zijn. Een beetje irritant soms. Squallen, watters, wal. Ik werd... Nou, dat kan niet. Vet. Hier wordt gewoon echt alles gedaan van Omroep Friesland. En dan hebben we Henk nog. Nou, prima. Kan goed met Fina. En Henk, nou, hij koekt dus al hartstikke goed met mij. Dus. Ze ben je bij Omroep Friesland bang voor de camera. Jana, hartstikke leuke meid. Mijn beste vriendin, dus fantastisch om die er ook even bij te hebben. Ik hoop dat ik het erg goed met Fina zal. Zij ben het dus op een borkerij. Nou, ik heb ook iets van trekker in. Een leuk famke trouwens. Ah, ben ik hier! Kijk, dat is iemand van de nieuws. Hallo, meneer. Ja? Weet u misschien hoe je bekend kunt worden? Nou, ik wil op televisie komen, dat scheelt een heel eind. Oké. Audio 1.
Van de midden wie de Iepering al, maar jong, mooi, vreed, sneun en sneun, heet ik nog van alles. Deze man, Jan Durken Haan. En stel je hem zelf even voor, wie je hem binnen. Ik ben Elske. Ik ben Henk. En jullie moeten allemaal gaan kijken natuurlijk. De dit het programma hoe? Over ons en over Friesland. Heel simpel. Dat is de cameraman op de achtergrond die nooit erop komt filmen. Dat is Guillermo, dat is onze cameraman, de technicus. Hoe hebben we dat gedaan? Hoe hebben we dat? Omdat we gewoon zo cool zijn. Het zijn rood. We breken gewoon de rode. Het is de Het zijn rood. Het zijn rood. Link. De kop is eraf. De linkers hadden zin aan en Loeke hadden erom om plannen te maken voor de komende tijd. We zullen Griff nog meer jaren van Elske, Jorrit, Henk, Diana, Giel en Marije. Oftewel Link.